Zeg Jetty, mijn zeekapitein, maar ook mijn zeekapitein. Inderdaad, een tweetalige versie van mijn zeekapitein. Waar haal je nou je liedjes allemaal vandaan? Want deze heb je dan over de grens gehaald uit België. En verder? Ja, verder is het eigenlijk gewoon de hele dag of avond, nacht doorzoeken naar iets wat mij lekker in de oren klinkt. Maar wat inmiddels een beetje verouderd is om op de radio te draaien. Zeker voor inderdaad TV Oranje en alle Hollandstalige radiozenders. Dan vind je ooit een oud liedje en dan hoor ik er iets in en denk ik, ja, dat ga ik verbouwen en dat ga ik remixen naar 2013. Is dat nou ook het succes van Jetty Paletti? Dat de ouderen denken van, hé, dit liedje ken ik. En de jongeren denken van, nou, geen idee, maar het is een leuk liedje. Ja, inderdaad. Zoals je zegt, inderdaad, het is heel vaak herkenbare melodieën. En de jongeren trekken het aan, want het zijn eigenlijk bijna allemaal oude hits geweest. Hè? Oude bestaande hits. En ja goed, als je die kan vinden, is het natuurlijk altijd weer een feest om te mogen maken ook dat. Want het mag natuurlijk niet altijd. Hè? Dus ik ben altijd blij als ik het weer mag doen. Dus. Ja, en dan ging dit over die zeekapitein. Maar die zee, blijven we daar nog even in hangen of gaan we zo meteen weer verder? Ik ben inderdaad alweer bezig met een nazomersingle. En natuurlijk gaat de carnaval ook meteen er doorheen. Dus we zijn inderdaad weer druk bezig om weer iets leuks, vrolijks en gezelligs te maken. Het lijkt inderdaad ver weg, maar als je bezig bent dan is het zo snel. Dat komt zo snel. Dan heb je echt. Je moet inderdaad even kijken wat een beetje een leuk thema is. Maar het kan ook lekker een keer helemaal debiel of dat het nergens op slaat. Of, het hoeft niet altijd speciaal iets specifieks te zijn wat met de tijd van het jaar te maken heeft. Het kan eigenlijk van alles zijn. Als het lekker meezingbaar is en iedereen kan lekker meezingen, dan is het eigenlijk al hartstikke leuk. Want het draait carnaval natuurlijk ook om, hè, dat je lekker uit je dak kan gaan. Niet te moeilijke tekst, want dat onthoudt niemand. Hoe makkelijker, hoe beter. Dus ik moet inderdaad wel eventjes terug naar back to basics, zeg ik. En even naar de la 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 of wat dan ook. Komt wel goed hoor, dames en heren. Komt helemaal goed.